Het had alle hier op, Willem. Ja, ik geef voor mannen zo'n onbestemd gevoel. Er staat een berichtje op van, er stoort hier iets geweldig, er allemaal helemaal niks. Auke houdt ermee op, maar we gaan meer nice. En toen dacht ik al, het is dus het laatste. Het is het laatste, ja, wees. Ja, ook zei ze krijgt zelfs ook al. Wie starten dit vanzelf, dit hele project? Ik zie het toch alweer lean. En mij het vertrek van Auke is echt gewoon eigenlijk, ja, ben ik jenige geworden die nog Nuisance Memory is van de basis. En dan denk ik bij mezelf, ja, muzikaal pensioen, wie wil ik wel wat over? We willen beide wat anders. Laten we dat dan echt doen. Laten we een hartstikke naam Nuisance Memory, jongen. Ja, dan verwacht je mensen echt van, nou, dan klinkt het op deze manier, dan klinkt het op die manier. En nou haast vanzelfs, een schoon palet. En kist eigenlijk weer een schone doek, kist weer op mij beginnen, kist weer wat nice meidje. En dat is inderdaad echt wel te gek om zo wat nice te meidje. Ja. Ik merk die enthousiasme, maar dat lijkt wel weer moeilijk. Kijk, ze zou ook het zuur, kijk alleen zeiden, best wat wel nice daar. Ja. Hey, dat jij bij het creatief, dat jij bij het muzikale, dat snap ik heel goed. Maar je sluit ik weer een periode hoor. Ik die puberteit, dat zit in die band, hè? Ja, dus. Al mijn puberteit zit in die band. The girls, the drink. Dat is er goed aan, dat al mijn puberteit in deze mensen hier. Ja, dus. Nee, tuurlijk, ik sluit wat prachtigs aan. Dus ik zie dat ik met geen enkele train zorg ik naar dat verliezen. Want ik ga echt een hele leuke dingen meemaken. En ja, dat verruilen is net. Dat gaat nou net voor. Dat is er nou heel tijd. Ja, je mag wat moois achterin. Vind ik mooi. Je bent een van de leukere bands in Friesland. Ja, dan is het over. Dan kun je nog een pik op dat drumstel slaan en dan is het gebeurd. Toch wel een beetje moeilijk? Nou ja, op zich wel, maar we gaan natuurlijk trouw. Ja. Dus we komen wel met wat nice. Dus, en dat wordt natuurlijk ook weer fantastisch. Dus ik denk dat we weer door een teertje gewoon wij zijn. Ja, even niet even Esther roffelen. Even roffelen. Is het een beetje een drama voor mij? Ja. Ik wil trainen. Was het een roffel of was het wat over? Nee, ik wil een eindroffel. Symbolisch. Een drumsolo. Nou, dat weer Nuisance Memory. Ja, simpel, jongens. Zo werkt het toch. Ik hier nog even hierheen. Ja, stoppen mij, je met jonge kerels, muziek, naar je band. Maar toch. Of net? Stoppen. Stoppen? Die stop je helemaal niet. Nee, maar goed. Maar wel even een streep hierachter. Ja, je zet er een goede streep achter. Dus we knallen aan nog even een noemer en dan is Nuisance Memory gebeurd. Ja, ik vind het wel bijzonder dat je met familie bij mij door hier in Noorderwien live. Peter, we kunnen Lichterpunt, maar stel die stapjes eens dan, hè? ben ik er helemaal mee eens. Nog maar ik stap je met praten, want straks dan wordt het weer. Nee. En we kunnen lang wel lullen. Kom je hem gewoon, Auke, maar ik vind hem, een band is goed, klinkt, kom je hem hier gewoon. Dus daarom gaat het nog zo goed uit. We komen aan, we staan aan beide, tegelijk. Maar uw eigen mensen. Dat is een mooi idee. Dat is wel praat. Goed, nog één keer. We doen nog één keer. Welk nummer? Trivia. Nuisance Memory van de laatste keer. Let's go. Like and share it with all your friends. Participate in their events. Oh, I'm so fascinating. Oh, yes, I am. And if you're no friend of mine, you're just a waste of the time. What a generation. Validating life through social industry. Every observation matters in our virtual reality. I spend most of my time online. Ignore my friends when they come by. Oh, this is my life story. You better